Hoeveel mensen komen er nog? Ja, ongeveer 2500 mensen per week over de drie locaties in Zuid-Limburg. Dus het zijn nog hele minimale aantallen. En daar is de helft toch nog steeds wel besmet van. Dus 50% van de mensen wat hier komt, is positief. Dus het is wel minder om hier te staan, maar we doen het nog altijd super graag. Met hoeveel collega's ben je hier nu op dit moment? Momenteel zijn we met 8 collega's hier, waarvan er dan ook nog weg zijn op pad naar zorginstellingen die eventueel getest willen worden of mensen thuis. Twee redenen. Eén reden is om toch bereikbaarheid voor de burger, dat de drempel zo laag mogelijk is. En dat kan hier in Zuid-Limburg heel goed. En de volgende reden is dat we inderdaad, voor mocht er in het najaar bijvoorbeeld echt voor een flinke opleving komen, een andere mutant komen, waar we toch weer even volle bak eraan moeten, ja, dan moet je wel een infrastructuur hebben staan waar je heel snel kunt opschalen. Het is vooral nu nog de kwetsbaren en de mensen in de zorg. Natuurlijk zijn zelftesten momenteel best wel duur in de supermarkt. Dus ook, wij zijn natuurlijk heel toegankelijk voor mensen die niet zo'n hoog inkomen hebben. En mensen die wat een confirmatietest willen om eventueel op reis te kunnen gaan. Dus heeft u thuis een test gedaan? Ja, gisteren ja. Die was inderdaad positief. U bent positief, maar je hoeft niet meer een PCR-test te laten doen. Waarom komt u toch? Ja, vanwege het buitenland. Ja. Volgende maand ga ik inderdaad naar Frankrijk en dan heb ik een herstelbewijs nodig.